In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor op uw rij gezet. En na de reclame praten we even verder met Marbella Filipa, die we gisteren al spraken over de vakbond Doen en de zorgen die er bij docenten leeft voor het nieuwe schooljaar. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Te weinig steun voor HIV- en AIDS-patiënten. Dat is een bericht waar de Extra vandaag mee opent. Het gaat om het feit dat Curaplus al 20 jaar bestaat. Die organisatie houdt zich bezig met zorg en ondersteuning voor HIV-patiënten. Ze bieden verschillende diensten aan. Maar opmerkelijk is dat dit belangrijke werk, dus voor mensen die HIV-AIDS besmet zijn, dat werk aan kwetsbare groepen en individuen in onze samenleving tot op de dag van vandaag geen financiële steun van de overheid ontvangt. Al 20 jaar lang dus. In plaats daarvan wordt het momenteel tijdelijk gefinancierd via externe fondsen. Maar volgens Curaplus is het goed om te benadrukken dat het werk wordt gedaan, dat het met liefde wordt gedaan, maar dat er helaas geen geld voor is van de overheid. Mooie ontvangst, honkballers Senior League. Het was een mooie ontvangst gisteren. Natuurlijk, in de loop daartoe ging het over, moet er wel een vrije dag worden gegeven aan ambtenaren en wat moeten mensen uit de privésector daarmee? Daar ontstond discussie over, maar het feit dat Curaçao wereldkampioen honkbal in de categorie Senior League is geworden, 15, 16-jarigen, dat is iets om te vieren en dat gebeurde gisteren ook. De honkballers kwamen aan in de middag op Hato, daarna volgde een mooie rit naar het Brionplein. Veel mensen stonden langs de kant, veel mensen waren naar het Brionplein gekomen en dat natuurlijk om de sporters te feliciteren met dit bereikte resultaat. Er waren ministers, er was de minister-president en vooral gaan we nu kijken wat deze spelers nog allemaal uit hun carrière kunnen halen. De meeste van hen zijn al eerder wereldkampioen geworden in de Junior League, nu in de Senior League. Dat belooft wat voor de toekomst. Doen en STSK willen concrete actie. De vakbonden Doen en STSK, die werknemers in de onderwijs representeren, die willen concrete actie. We hadden gisteren al een gesprek met Marbella Filipa. Dadelijk praten we met haar verder, want er was gisteravond een belangrijke vergadering van Doen, waarbij besloten is dat men daadwerkelijk verder gaat met de voorbereidingen voor het schooljaar, die staan voor de deur, maar dat men concrete besluiten van de minister wil om de ongelijkheid binnen het onderwijs aan te pakken. Kijk naar het interview dat we dadelijk hebben met mevrouw Filipa. Ambulances komen eraan. De minister van Volksgezondheid, Javier Silvania, heeft aangekondigd dat de eerste stap, dat er weer een nieuwe stap is gezet in het daadwerkelijk aanhalen van nieuwe ambulances. Die zijn nodig op Curaçao. Het is belangrijk dat er nieuwe ambulances komen. Soms is er een gebrek, maar het is ook goed om gewoon nieuwe apparatuur te hebben. En de eerste betaling van 40% van het totaalbedrag is al gedaan. Het gaat in totaal om 1,3 miljoen gulden om ervoor te zorgen dat Curaçao nieuwe ambulances heeft. En de minister benadrukt dat het een goed uitgevoerde onderzoek is geweest. Er zijn verschillende partijen benaderd en uiteindelijk zijn de beste ambulances voor Curaçao gekozen. Die komen eraan en de eerste betaling is al verricht. Brand op het water. Het is een opmerkelijk bericht in Salia. Wie daar vaker is en ook rondloopt en ziet hoe vuil sommige van die rooien zijn, die zal het zich niet verwonderen. Maar er wordt zoveel olie in het water gedumpt dat het ook wel eens in de brand kan vliegen, omdat er eigenlijk meer olie dan water is. Dat gebeurde gisteren ook bij de rooi naast de Rodriguez Music Center. Brand op het water, uiteindelijk viel het mee in de zin dat er geen gewonden zijn gevallen en de brandweer en ook de politie was er snel bij. Maar het geeft wel aan dat de situatie wel veranderd moet worden al daar. Ongeluk bij Hoffi Barbolina. Het ziet er ernstig uit. Een chauffeur raakte gisteren de macht over het stuur kwijt en kwam met zijn auto volledig in de rooi bij Hoffi Barbolina terecht. De auto leed veel schade. En de medepassagier raakte in paniek door het ongeluk en moest daarna medisch worden behandeld. De chauffeur zelf raakte niet gewond, maar zijn auto die moest eruit worden gesleept. Medailles voor jeugdboksers. Meer
positief sportnieuws op Curaçao. In de jeugdkampioenschap in Colombia hebben in de categorie 15-16 jaar een Curaçaose bokser, een vrouw, een meisje moet ik zeggen, een gouden medaille gehaald. En op dezelfde leeftijd heeft een mannelijke bokser, nog een jongen, een zilveren medaille gehaald. Het gaat om Christine Francisca. Zij won goud namens Curaçao en Nadir Hasset won zilver. Nadir is zoon van de bekende kickbokser Renato Hasset. En ze haalden hun medailles tijdens de AMBC Continental Boxing Championships in Cali, Colombia. Dit was het belangrijkste nieuws. Even reclame, dan zijn we bij u terug met meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya yamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, bogetinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway, pa 5 florin of mas, e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas information, Check nos website. back to school, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway, Itapirama. Het wordt ook deze week weer warm op Curaçao. Dat heeft de meteorologische dienst aangegeven. En in dit grafiekje, wat dadelijk verschijnt, ziet u dat het vandaag 34 graden zal worden. En de rest van de week tot en met vrijdag 35 graden. Dat is weer heel warm en pas aan het eind van de week zullen we een beetje meer wind, een beetje meer regen kunnen verwachten. Voor de rest moet u zich voorbereiden op droge en warme dagen. En u weet het, drink voldoende. Kijk uit voor de zon, smeer je in indien nodig. En ga niet op het midden van de dag hard werken in de zon, want dat kan gevaarlijk zijn. Dan gaan we naar een heel ander bericht en dat is in Sint Maarten. Het is een treurig bericht en het Caribisch Netwerk schrijft er nu over. Omdat het gaat om 2 jonge zwemsters die Sint Maarten zouden mogen vertegenwoordigen tijdens de wereldkampioenschappen, maar niet het geld hebben om daar naartoe te gaan. Het gaat om de 21-jarige Tatjana Ilis. Zij samen met haar zus heeft ze zich weten te kwalificeren voor de wereldkampioenschappen. Die worden in Japan gehouden. Dat is samen met haar zus Abby, maar er was niet voldoende geld om daar naartoe te gaan. Dat is jammer, omdat de zwemsters graag mee willen doen aan de Olympische Spelen in 2024 in Parijs. En ze zouden zich hebben kunnen kwalificeren in Japan. Maar de $8.000 die ze nodig hadden, kwam niet van de regering en kon ook niet op korte termijn op een andere manier binnen worden gehaald. Treurig verhaal, staat op het Caribisch Netwerk. En dan gaan we, zoals al aangekondigd, naar Marbella Felipa. Zij is de voorzitter van vakbond Doen. En gisteren was er een ledenvergadering en daarbij is gesproken over het feit dat er al eerder aan de minister is gevraagd iets te doen aan de ongelijkheid in het onderwijs. Docenten in VSBO moeten meer uren draaien dan collega's in de andere scholen. En zo zijn er meer zaken die volgens Doen uiteindelijk aangepakt moeten worden. Gisteren de vergadering. Van tevoren had Marbella Felipa al gezegd van ja, als de leden zeggen dat we niet door kunnen gaan met de voorbereidingen van de school, dan wordt dat duidelijk. Nou, die voorbereidingen blijven doorgaan, maar ze willen wel zo snel mogelijk resultaten van de minister horen. Nou, gisteren is het heel goed gegaan. Qua input van degene van de diehards noemen ze, die gisteren zijn komen opdagen, ondanks alles. Hun input was namelijk dusdanig dat wij een duidelijk mandaat hebben gekregen om terug naar minister en ministerie te gaan voor concrete dingen. Ja. Concrete beslissingen en concrete afspraken met nodige deadlines. Dus op die manier is het gegaan. En op basis daarvan hebben we gelijk na de vergadering contact genomen met de SG. En we zullen vandaag zitten met de SG aan tafel. En misschien gaat dat een paar dagen ook zo gaan. Dus dat wij meerdere vergaderingen moeten gaan houden om de punten recht te trekken. Ja. In die zin dat elk punt moet duidelijk zijn voor iedereen wanneer wat gaat gebeuren. Duidelijk. Dus in die zin hebben de leden gezegd van nou ga verder daarmee. Het schooljaar, de voorbereidingen gaan gewoon door. Maar het moet wel duidelijk zijn dat de minister over de brug moet komen. Inderdaad, wij zijn bereid
van onze kant te doen wat wij moeten doen. En dat is wat wij nu aan het doen zijn als vakbond namens onze collega's. En we hopen dat die bereidheid ook aan de kant van de minister en zijn ministerie zal zijn om een oplossing te vinden, te zoeken, samen een oplossing te bedenken met de nodige deadlines. Anders, in ieder geval zoals de collega's hebben aangegeven, dit schooljaar moet het laatste schooljaar zijn dat er nog steeds ongelijkheid en onrechtmatigheid gebeurt in het onderwijs. Een van de belangrijke punten die je gisteren ook aangaf is het feit dat docenten op de VSBO veel meer uren moeten draaien eigenlijk in vergelijking met de collega's bij de andere scholen, toch? In ieder geval voor de klas moeten zij meer uren, de zogeheten gebonden tijd. Dat is 5 uren meer dan die bij een SBO-HAVO-school en voor dezelfde salaris. Ja. Niet alleen dat, er is ook nog een ongelijkheid in het onderwijs, vooral in het onderwijs. Dat is dat wij collega's met dezelfde opleiding, die als ze naar een SBO of VSBO gaan werken, of funderend onderwijs, dezelfde HBO-opleiding hebben, maar in een lagere schaal belanden dan bij een HAVO-school. Dus dat soort ongelijkheden, dat moet allemaal rechtgetrokken worden. En ook belangrijk, het moet ook rechtgetrokken worden en dan duidelijk worden per wanneer dat gebeurt. Hè? Want die deadline... Vooral dat laatste. Ja. Want dat in limbo sturen en aan de lijn houden, dat accepteren de collega's absoluut niet meer. En we hebben dan op basis daarvan afgesproken dat wij deze dagen hieraan gaan werken. En volgende week maandag, de 14e, komen we weer bijeen. Op dezelfde plek, zetel van doen, dezelfde tijdstip, 7 uur 's avonds. Om het resultaat bekend te maken. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. Volgt u ons op Facebook, volg ons dan. Volgt u ons op YouTube, abonneer u dan op ons. Wij zijn er morgen weer met het belangrijkste nieuws uit Curaçao. En ik hoop dat u er dan ook weer bent. Het allerbeste, fijne dag, tot ziens. Dag.